Na 4 maanden van renovatie is de ministertjerke in de Westerreen haast net meer te herkennen. Voor een soort belutsenen is Grutskens wat oerheersket. Nou, het is haast net al jouwen. Hoe grutsk we binnen wat. Het is prachtig worden. Ja, en echt alles had van plakbest. Van de vlier rond de zolder, of ik kan beter zeggen van de zolder rond de vlier. De morgen, alles had een behandeling gewoon. Nou, wij binnen de grutsk op. Onvoorstelbaar, hè? Ja, daar hebben we het iedere keer over van, ja, 4 maanden daarvoor hoe het toen weer. Het let het technicien hier op de plakket die hier hingt. En wat het dan nu worden is, ja, het is eigenlijk, wat ik al zei, onvoorstelbaar. Het geheel, ik zie het geheel en ik vind het geheel prachtig. Naast de gemeente die gebruik maakt van de tjerke binnen er aanstek opties voor exposities. Werkelijk alles is dus ompakt. Het wargel is al innig neer van zijn plakbest. De dekkleden, dat is een verhaal van, die kunnen we net samen verspiekeren, want je zit in oude dingen te werken. Dus dat hebben we echt maar beleerd in. En het maakt ik net zo hing dat het mij 2 weken al naar beneden zakt. Nou, het had mooi 3 maanden zitten. En wat ik wichtig weer, dat het ademje koor, dat het net een afsluitende ruimte wordt. Want dan kan vocht weer rare dingen doen. Is alweer 100% veranderd. De toekomst van de tjerke is na deze renovatie weer een skoft veiligsteld. 60 is ook zezen, want die is van 1904. In 1964 hadden ze het interieur vernaaid. En nu 60 jaar later weer opnieuw, maar dan nog volle meer. Ik zou zeggen de komende 60 jaar. En dan die volgende generatie, die spant hem dan maar weer in opnieuw. Van hoe kregen we bij de tijd.